De ondernemersvakdagen in evenementhal Venray zijn dinsdagmiddag gestart. Het thema voor deze editie is Deel je passie. De beurs wordt voor het 6e jaar op rij gehouden. We hebben dit jaar 143 exposanten uit eigenlijk de wijde regio. Dus niet alleen uit Limburg, ook uit Brabant. Zelfs wat landelijke spelers die hier gaan staan. Dus daarmee hebben we eigenlijk hetzelfde aantal als vorig jaar. Dat was onze topeditie qua aantal standhouders, dus we zijn dik tevreden. Op de Business-to-Business beurs presenteert zich een gevarieerd gezelschap bedrijven. Het is natuurlijk een beurs die zich kenmerkt door de veelvoud van de verschillende branches, van dienstverlening tot ook wel productgeoriënteerd. We hebben heel veel leuke initiatieven, zoals het Zootje Geregeld, een stand die eigenlijk een creatief bolwerk is van 6 Venrayse creatieve ondernemers. We hebben een groot centraal netwerk bij hier. We hebben het BS Morgen Kennisplein, wat we ook dit jaar weer hebben. En wat ook leuk is dat we weer vanuit het chapter BNI, wat in Venray huist in Gijsteren, weer 16 ondernemers uit de regio Venray samenstaan. Dus we zien veel samenwerking. De regio Venray neemt een belangrijke plek in op de ondernemersvakdagen. Ik denk dat we best wel trots mogen zijn op wat de regio te bieden heeft. Het Noord-Limburgse is toch vaak wel wat bescheiden, maar er staan hier prachtige MKB-bedrijven die er ontzettend veel werk en moeite in steken om het iedere keer weer een mooi feest te maken. En dat blijft ook ieder jaar, ook deze 6e editie, wel weer staan als een huis. Onder het genot van een hapje en een drankje. En vaak met een ludieke actie wordt er 3 dagen lang veel aan netwerk gedaan. Maar niet alleen dat. We hebben ook ontzettend veel lezingen met topsprekers, zoals het Openingssymposium, wat fantastisch is met onder andere Richard van Rooijdonk, maar ook regionale sprekers, mensen die vanuit de stands presenteren. Dus het is absoluut niet alleen netwerken, maar ook kennis wat je hier kunt halen. En wanneer is deze beurs voor jou geslaagd? Ja, dat is een mooie vraag die natuurlijk ieder jaar weer terugkeert. Het belangrijkste is dat de exposanten en de bezoekers tevreden zijn. En als dat zo is, dan zijn wij dat ook. De ondernemersvakdagen zijn tot en met donderdag te bezoeken.